De gezusters. Kwebbel. Kwebbel en kwebbel. Ja. Mooi hier, hè? Hè? Mooi, hè? Ja, ik vind, je weet het, hè, oude Hier ook, panden. Moet je eens kijken, ja. mooi. Hallo. Nou, ik heb besteld. We hebben pannenkoeken of poffertjes. Wat heb je eigenlijk? Een ei. Voor lekkers. Wat is dat? Marco is wel een van onze grootste fans, hè? Ja, zeker. Ja. En we krijgen visite. Marco. Ja. Ik heb een doos glazen meegenomen met ons eigen logo. Leuk. Hendrik Stoffels. Mijn eerste werkgever zei als je bent langer dood dan dat je leeft. Vorige keer gingen we laveloos van boord af. Het was niet laveloos, het was gewoon Nou, je bent... aangepast aan omstandigheden. We can go by land or by sea. Ooh, me and you, it's all that we need. Just one foot in front of the other. Take a breath and then. Nou, we gaan even een klein stukje horen lopen. Voor een kleine compilatie. We hebben visite. Diana de zus is op visite. Dus ja, we gaan even een klein stukje lopen. Hè? Ik zeg, we gaan even een klein stukje Ja, lopen. met zus en zwager Ja. en Dani. Zwager staat al klaar. Ja, die staat klaar. Ik ben net even met Ed bij Marco geweest. Marco even in het restaurant geweest. Waar we vanavond gaan eten. Mooi plekje. Zijn jij nou? Hier de brug. Daar liggen, daar plaatsen wij. Hallo. De gezusters. Kwebbel. Kwebbel en kwebbel. Ja, nee, dat hebben wij gewoon erfelijk belast. Ja. Doei. Doei. Hallo. Hallo. Uitverkoop. Dat is een lekkere instapper, zeg. Hey. Oh, lekker. Voor op de boot. Zo. Zeg van die sokken. Ja. Ja, maar ik heb mooie zilver, hè. Ja. De zus die gaat even shoppen. En wat doe jij? Nou, zo min mogelijk, hè. Nou, hoe leuk is dit? Oh nee, die heb ik al aan. Spijkerschoenen. Die man heeft gezegd dat ik wat moet kopen.
Mooi hier, hè? Hè? Mooi, hè? Ja, ik vind, je weet het hè, oude Hier ook, panden. Moet je eens kijken hoe ja. mooi. Mooi pand hoor. Ja. Ja, en die kerk lijkt wel voor de helft. Of het is geen kerk. Of ik heb geen idee. Weet jij het? Zet het in de comments. Hallo. Dat is een nieuwe vriend. Ja. Mooi hè? Hier liggen ook die oude schepen. En daar ligt een heel groot. Ja, driemaster. Oh, dat zijn de scheepsjongens van Bontekoe. Wel even met zo'n Ah. Nou, we zijn weer terug aan boord. En we gaan even een hapje eten bij Waco. In Hendrikje Stoffels. Sis en zwagert. Ja. Goedemiddag, wij hadden gereserveerd. Ja, ik weet het. Maar jullie hadden zo'n trek dat jullie vast nu er al vast zijn. Ik niet hoor. Oh, maar we hoeven nog niet meteen gaan eten. Nee, eerst even wat drinken. Hallo. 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 Ja. Goedemiddag. Goedemiddag. Ja. Oh, dat ziet er lekker uit. Ja, als we maar beginnen. Nou, Het zijn de garnituurs. bedankt weer voor de uitnodiging, Marco. Ja, toch? Hè? Nou, lekker carpaccio voorbereiden. Ja. Ja, maar een paar voor hè. Oh, lekker. Hallo. Nou, ik heb besteld. We hebben pannenkoeken of poffertjes. Dat is goed hoor, we lusten alle twee. Dan komt het wel goed. Ja, wij zijn zeggen ik op zo'n trek. Dus nou, helemaal prima. We beginnen gewoon. Dag Marco. Hallo. Marco. Hallo. Marco. Hallo. Ik ben Ellen. Ik ben Marco. Een hondje mee. Ja, dat was Dani. Daar. Nou, gezellig hè. Ja. Wat krijgen we? Rundersalami. Koolkijs lekker. gemaakt hoor. Wat neem jij? Ik neem, weet ik zeker, ik neem gewoon deurgesneden rosé gebraden kalfsrosbief met tzatziki en chorizo, het voorgerecht. En ik neem als Waar zie je dat nou zo staan? bovenaan. Oh, met het voorgerecht. Bij Chef Marco's Special. Waar zie je dat zo? Hier. Hier. Oh ja. Specials. Oh ja. Dus dat vind ik wel erg lekker. Dat vind ik ook wel. Oeh. Ja, die ziet er heel goed uit. Dus die neem ik. Ja, dat neem ik ook. En ik neem dan, ik denk, ik twijfel, maar hij ziet er wel super lekker. Ja, ossa's. Ja, ik vind of de os Of die de kalfsantrico. Dus ik denk dat ik de kalfsantrico een keer neem. Nou, ben ik klaar. vind ik ook wel Ja? lekker. Ja, vind ik lekker. En wat wil Ed? Ik ben nog niet zo ver. Ik ben, tosti? ja, dat is ook En goed. deze ook proeven. Leuk hè? Kalfsrond. Ja, Ik ook. Twee keer. ja, helemaal lekker. En heb je daar ook patatjes bij? Jawel, ik maak er wel een Ja. groepje. Lekker. Is dat, Heel lekker. Dit is paling. Is dat IJsselmeerpaling? Ja. Echt waar? Nee, dat weet ik niet. Nou, vraag maar naar het zwembervet. Oh, lekker vet. Ziet het er allemaal goed uit? Heerlijk. Ja? Ben jij ook? Ja, het is echt. Wat heb jij eigenlijk? Nee. voor lekkers. Wat is dat? Hè? Nou, het brood. Ben je je tong verloren? Hey, dat is toch gigantisch, of niet? Leuk.
Nou, lekker. Eet smakelijk, hè? Liever. Lieverd. Koepje. Koepje. Nee, Nou, we krijgen lekkere paprika soep. Gerookte paprika. Gerookte paprika. Misschien wel leuk. Ja, omdat Erik en Diana het zijn, is het gerookt. Nooit van gehoord, maar wij hebben gerookte paprika. Gerookte paprika. Nou, lekker. We gaan Het voorgerecht was goed, hè? Hebben jullie zelf gerookt? Ja, dat was echt heel lekker. Ja. Doe even proosten, dat is leuk. Ja, doe eens proostje met je vrouw. Proostjes. Ja. Hallo. Cheers. Voor jou ook, hè? Oh, Ja, nee, zo één zo. proost, hè? Oh, je bent er nog aan het roken, zie ik. Oh, lekker. Zo, jij krijgt een stuk vlees? Ja, Helemaal, joh. Jij ook al? Ja. Een flink stuk. Nou, ik heb de rendang van Marco. Voor het geloof dit afbijten en dan dit meenemen, weet je wel. Hè? Ja. En dan gewoon dit meenemen, weet je. Ik heb hem echt opgegeten. Oh, je hebt een satéetje? Ja, ze zeiden we hebben hier zat thee, dus neem maar lekker een theetje. Ik heb nou een theetje besteld. Lekker. Ziet er goed uit. Ja, nou, we gaan beginnen mee, hè? Ja. dankjewel. Nou, eet smakelijk. Wat ja, lekker koffietje. Ik heb een lekkere Irish koffie. En we hebben heerlijk gegeten. Hè? Super. Ja, echt lekker gegeten. Heel lekker. Ik zal dadelijk nog even bij Marco gaan kijken in de keuken. En hem even bedanken voor het heerlijke eten. Ja, dat is weer erg. Lekker. Kom je in Horen en drink je stoffels. Hey, we komen, Erik, kom zo even bij kijken. Ja, kom zo even bij je kijken. Ja, we hebben alles door het hoofdrecht geweest. Nog een paar de 6. En dan kunnen we dan de wijn. Het was weer geweldig. Ja? Ja, Dat is mooi. dankjewel. Ja. En, Heerlijk gegeten. nou hè, echt lekker. Mooi. Gelukkig meerdere mensen. Wij adviseren om onze fans hier allemaal te komen eten. Oké. Maar dat wisten ze al, hè, van de vorige. Maar Marco is wel een van onze grootste fans, hè? Ja, zeker. Ja. Ja, ik had al een nieuw gasthengel zag ik dan weer. Ja? Had je verplaatst? Ja. Ja, want hij heeft ook zo'n mooi blauw bordje erhangen. Enjoy. Ja. Met een glimlach. Ja, alles met een glimlach. Tuurlijk, uit langs de vol. Een glimlach kost niks, hè. Hey Marco, jij mag afsluiten deze vlog. Ja. Maar deze afsluiten. Ja. Ja, ik zou zeggen, Even, ontzettend veel vaarplezier en volg ons en druk op het belletje. Ja, toch? Ja, helemaal top. En bedankt voor het kijken. Ja. En bedankt voor het liken. Doei. Ja. We moeten natuurlijk Bianca niet vergeten, hè? Nee. Dankjewel. Nou, dankjewel. Jullie ook heel erg bedankt. Tot de volgende. Tot de volgende. En, Ja. Geef een duimpje. Ja. Duimpje. En als je in Dordt bent, als jullie gekomen in Dordt, dan gaan we daten. Dan komen we, Ja. dan gaan we afspreken. Ja. Oké. Helemaal leuk. Ja, we komen. Nou, wij zitten nog even te rummikuppen. Ja. Leuk, hè? Nou, ik ken er lekker uit, Echt hoor. wel. Ja. En we krijgen visite, Marco. Ja. Ik heb een doos glazen meegenomen met ons eigen logo. Leuk. Hendrik Stoffels. Ja? Ja. Dus die leuk van aan boord. Ja. Ja. Dus ja, en als je het goed doet, Ja. schenkt tot hierin, haal je 5 glazen uit de fles. Dat is heel acceptabel, heb je echt wel voldoende. Ja. En dat vinden fiscus ook goed. Dus, Oké. nee, maar goed. Nou ja, geniet ervan. Ja, lekker. Dus als je dan een glas hebt, dan kan je aan ons denken. Maar je komt toch niet alleen glazen brengen? Nee, ik heb ook nog iets lekker. We hebben vorige keer ook gedronken. Nog een lekkere flesje port. Oh, lekker man. Ja, Weet je, kunnen we over vroeger praten. Erik's favorite. ja, nu kunnen we weer over vroeger praten, weet je nog? Ja, Hè, ja. Toen op de boot. Nou, lekker. Zaten lekker buiten ook. Ja, Ja. geweldig. Ja. Ik vertelde nog tegen mijn zus en zwaar, wat een gave boot jullie hebben met die keuken zo buiten. Ja, hartstikke leuk. Ja, echt Dat leuk. is ook leuker dan make-up, hè? Ja, wil je meedoen? Nee. Nee hoor, we waren bijna klaar, hè? Oké. Nou, Ja. Ja, we zeiden net, of we doen nog een drankje of we gaan naar bed. Maar ja, nou komt de drank binnen. niemand weet het toch? Beter. Slaap ik er altijd. Mijn eerste werkgever was, je bent langer dood dan dat je leeft. Niet daar. Nee. Wat? Ik ging het door de met. Nee, helemaal leuk. En dan witlof karamelliseren. Oh. En appeltjes. En dan een stroopje van die ingekookte peeksherry. Appeltjes erop. En dit bij.
Ja, is goed hoor. Ja, is die goed? Ja, hij is goed. Is hetzelfde als vorige keer. Ja. Ja, lekker zo weer. Maar je moet wel even testen, hè Marco? Ja, ik moet testen, dat is goed hoor. Ja. Zo, die is lekker volgende. Ja, is die goed? Ja. Ja, we zijn tevreden. Zeker, ja. Vorige keer gingen we laveloos van boord af. Het was niet laveloos, het was gewoon Nou, je Ja. bent- aangepast aan omstandigheden. Nee, maar je kan bij Marco ook, doe ook Aperitief en amuses aan boord. Ja. ja, aan boord, hè? En we hebben boekingen staan tot oktober, november. Dat is toch leuk? Mensen, ja, in de winter kan het ook, de verwarming aan en maakt uit. Ja. Ja. En wat doen ze dan? Betalen ze dan of zo? Nee, ze rennen hard weg. Nee, ze betalen. En Nee, betalen ze ze per persoon? Nee. ja, Of per voor de persoon boot, ze of- betalen Ik wil wel 49 of 52,5 pp. Dan krijgen ze amuses en wat. Aan boord. Ga je ook en dan varen? zeker. Ja, dat vinden ze leuk. Gaan we hier gat even uit. En, Ja. Oranje buiten. Nou, en de nieuwe stadstrand. Dat is heel mooi geworden. En dan bij Park Schouwburg langs. Dat is een leuk rondje. Je vaart zo 1,5 uur. Ah, en dan, Maar doe je koken en varen Nou, tegelijk? koken duur. doe ik wel eens. Maar gewoon voor de deur. Of haal van uit de zaak. En hoeveel mensen nemen dan Max mee? Ja, 10. Mag tot 12, hè. Maar 10 is mooi. Ja. Wij gaan het ook doen. Leuk. Ja. En July. Wie vindt het leuk? Ja. Je moet alleen even iemand zoeken die daar muziek maakt natuurlijk. Hè? Nou, lekker. Nee, maar wil je ook culinair varen hè, Nou, met gaan we Marco? Marco. Dan kijk bij... En ik Hendrik niet, Stoffels. maar ik Hendrik doe Stoffels, Op ook de site staat het, ja. oh, dat staat ook op de website. Zeker, Ja. zeker, Oké. zeker. Helemaal leuk. Nou, proost allemaal. heel Nou, gaaf. gezondheid, hè? Het is wel Ja. leuk om een foto te maken. Ja. Toch met z'n allen, met het bord. Nou, proost Marco. Alle heerlijk. Tot over een jaar. Zoveel jaar, ja. Maar jaar gaat snel. Een jaar gaat snel, hè? Nee, Dordrecht. Nee, Ja. Dordrecht, sorry. We gaan eerst met... Ze komen met de gentleman voorbij, Ja. dus Oké. hebben we afgesproken. Ja. We hebben echt lekker gegeten weer. Je weet het heel dichter bij Dort. Ja, hoe mooier het wordt. Mooi. Nou, dat was een hele leuke dag. Het is een beetje vroeg geworden. Het is bijna 5:30. En Marco is net vertrokken, iedereen lag op bed. En ik wilde nog even afsluiten. Ik wilde nog even afsluiten. En wat ik wel leuk zou vinden is dat jullie abonneren op onze nieuwe Patreon pagina. Daar doen wij leuke posts op zetten. Leuke dingetjes, leuke weten dingetjes. Leuke tips. Misschien hopen jullie dat doen. En abonneer. En ik ben niet zo helder meer. Maar abonneer. Geef een duimpje. En bedankt voor het kijken. En tot de volgende keer. Doei.